Kim, hoe zeg je it depends in het Nederlands? Nou, dat ligt eraan. Het hangt ervan af wat je wilt zeggen. Er zijn verschillende manieren. Het ligt er bijvoorbeeld aan of je een bijzin gebruikt of niet. Het ligt aan de zinsstructuur. Het hangt dus van de zinsstructuur af. Het is dus afhankelijk van de zinsstructuur. Hallo allemaal, Dutchies to be. Vandaag gaan we kijken naar 2 interessante werkwoorden die we allebei kunnen gebruiken voor it depends. En dat zijn namelijk liggen aan en afhangen van. Maar deze 2 kun je op verschillende manieren gebruiken. Soms met er, soms zonder er. Dus hoe dat precies werkt, daar gaan we nu in deze video naar kijken. Misschien denk je, oh, dat is makkelijk. Maar nee, het wordt toch een vrij ingewikkelde video. Dus ga er rustig voor zitten. Pak pen en papier om aantekeningen te kunnen maken. En weet dat als je later nog meer wilt oefenen met deze werkwoorden, met deze constructies, dat ook kan in mijn Dutch for Higher Intermediate course. Deze video hoort namelijk bij les 29, waarin je leert hoe je jouw mening kan geven. En daar hoort ook een andere video bij die ik al meer dan een jaar geleden heb gemaakt. De eens of oneens zijn constructie. Als je dat ook interessant vindt, dat is deze video. Die staat ook in de les. Maar de video van vandaag hoort dus ook bij deze les. Die helemaal gaat over hoe je jouw mening geeft. Want de constructies die we daarvoor gebruiken in het Nederlands zijn grammaticaal gezien een beetje ingewikkeld. Vandaag gaan we dus kijken naar 2 werkwoorden die je kunt gebruiken als iemand jou iets vraagt. En er zijn een soort van voorwaarden of condities of factoren in het spel, waardoor je niet direct ja of nee kan zeggen. Jouw antwoord is afhankelijk van 1 of meer factoren. Afhankelijk, dependent. En we zagen al, de werkwoorden die we daarvoor kunnen gebruiken zijn ook afhangen van. Dat lijkt al op afhankelijk, maar ook liggen aan. Laten we eerst nog eens kijken naar de voorbeelden uit de intro, waarin we liggen aan en afhangen van al hebben gebruikt. En dan zie je dat we soms wel er gebruiken en soms niet. Dus er werd gevraagd, Kim, hoe zeg je it depends in het Nederlands? Nou, dat ligt eraan. Ja, dat ligt eraan. It depends. Het hangt ervan af wat je wilt zeggen. Het hangt ervan af. It depends. Wat je wilt zeggen. What you want to say. Het ligt er bijvoorbeeld aan of je een bijzin gebruikt of niet. Het ligt er bijvoorbeeld aan. For example, it depends on if you use a subordinate clause or not. Of je een bijzin gebruikt of niet. Het hangt dus van de zinsstructuur af. Kijk, hier hebben we opeens geen er. Het hangt van de zinsstructuur af. Je kan ook zeggen, het hangt af van de zinsstructuur. Die 2 zijn allebei goed. En je kan zeggen, het ligt aan de zinsstructuur. Ook zonder er. Het ligt aan de zinsstructuur. Nou, we hebben dus zinnen met er. We hebben zinnen zonder er. En we gaan nu dus kijken hoe dat dan werkt. Wanneer je dus wel er gebruikt en wanneer niet. En er is ook nog een klein betekenisverschil tussen afhangen van en liggen aan als je geen er gebruikt.
Dus ook dat is belangrijk om op het eind van de video nog even naar te kijken. Oké, allereerst gebruik je er als je niet direct de voorwaarden of de factoren of de condities benoemt of stelt in jouw zin. Dus als je bijvoorbeeld alleen zegt, het ligt eraan of het hangt ervan af. Dus als iemand jou een vraag stelt en je moet even nadenken en dan zeg je alvast it depends, het ligt eraan, het hangt ervan af, dat ligt eraan, dat hangt ervan af. Dan denk je even na en daarna geef je jouw argumenten, jouw voorwaarden, jouw condities. Ja? Maar als je die niet direct benoemt, dan moet je wel, als je zo'n kort zinnetje maakt, toch er gebruiken. Je kan dan niet zeggen, het ligt aan. Of het hangt van af. Nee, dat kan niet. Zoals je ziet kun je hier in beide gevallen het of dat gebruiken. Ja, het ligt eraan, dat ligt eraan, het hangt ervan af, dat hangt ervan af. En even kijken naar afhangen van. Dit is een scheidbaar werkwoord. Af en hangen gaan uit elkaar, zoals je ziet. Het hangt ervan af. Dus er komt aan van, niet aan af. Nou, waarom staat er nou in deze zinnen? Dat is omdat er sowieso, als je dit zegt, dan ga je uiteindelijk sowieso nog minimaal wel 1 voorwaarde geven. En er verwijst alvast vooruit naar die voorwaarde. Meestal wordt die voorwaarde direct gegeven in de vorm van een bijzin. Zoals we ook al zagen in 2 zinnen, 2 geloof ik ja, in de intro. Namelijk, het hangt ervan af wat je wilt zeggen. Wat je wilt zeggen, dit is de voorwaarde hier, de conditie. Ja? En dit is een bijzin. En het andere voorbeeld was, het ligt er bijvoorbeeld aan of je een bijzin gebruikt of niet. Ja, dus of je een bijzin gebruikt of niet, is hier ook een bijzin. Oké, dus er in die 2 zinnetjes verwijst vooruit naar die bijzin. En dus ook als je die bijzin niet per se al direct noemt, misschien zeg je eerst alleen het ligt eraan, je denkt na en daarna noem je de conditie. Nou, meestal is dat in een bijzin, maar misschien is het al een tijdje geleden dat je het ligt eraan zei en gebruik je daarna een hoofdzin. Dat maakt niet uit. In elk geval is er hier grammaticaal nodig om vooruit te wijzen naar die bijzin. Maar dat doen we alleen als we in de hoofdzin een werkwoord gebruiken met een prepositie. En dat doen we in allebei de gevallen. Liggen aan heeft de prepositie of het voorzetsel aan. En afhangen van heeft de prepositie voorzetsel van. Ja, dus in het Nederlands, als je een hoofdzin gebruikt met een werkwoord en een prepositie en daarna introduceer je een bijzin, dan moet je er gebruiken in die hoofdzin om vooruit te wijzen naar die bijzin. Nou, heel toevallig heb ik 2 maanden geleden of 3 maanden geleden of zo een video gemaakt over precies deze functie van er. Dus als je die functie nog niet kende, dan kan ik je aanraden om sowieso ook die video te kijken over er, want daarin leg ik het nog uitgebreider uit en geef ik veel meer voorbeelden. Ja, en dit is dus ook een situatie waarin dus die functie van er gebruikt moet worden om vooruit te wijzen naar een bijzin. Maar dus alleen als je werkwoorden in de hoofdzin gebruikt met een voorzetsel. Met een prepositie. Nou, meestal wordt er aan het voorzetsel geplakt, zoals het ligt eraan, het hangt ervan af. Ja, dan zijn ze aan elkaar. Behalve als er nog een extra woordje in die hoofdzin staat, die kan dan soms tussen er en het voorzetsel komen, zoals in het andere voorbeeld, het ligt er bijvoorbeeld aan. Dan komt het woordje bijvoorbeeld tussen er en de prepositie. Nou, laten we nog naar een paar voorbeelden kijken.
Kim, ga je vanavond mee naar het strand? Ja, ik wil wel, maar het ligt eraan of ik mijn werk op tijd afkrijg. Oké, ga je anders morgen mee naar het strand? Het hangt ervan af wat voor weer het wordt. Nou, het wordt morgen mooi weer, dus ga je mee? Het ligt eraan hoe ik me voel. Nou, volgens mij heeft Kim geen zin. Wil ze gewoon niet meegaan naar het strand. En verzint ze allerlei excuses. Maar dat even terzijde. Hier zagen we dus steeds dat we er gebruikten om naar de bijzin vooruit te wijzen. En die bijzinnen waren: krijgt Kim haar werk op tijd af? Dus het ligt eraan of het hangt ervan af of Kim op tijd haar werk afkrijgt. De tweede voorwaarde was wat voor weer het wordt. Ja, dus een conditie dat het lekker weer moet worden. Dus het ligt eraan of het hangt ervan af wat voor weer het wordt. En de derde conditie was of Kim zich goed genoeg zou voelen. Ze zei: het ligt eraan hoe ik me voel. Of het hangt ervan af hoe ik me voel. Nou, we zien dat deze bijzinstructuur een beetje de vorm heeft van de indirecte reden. Wat dat precies is, dat kun je beter in deze video bekijken. Daarin leg ik dat uit. Normaal is dat iets dat je in een bijzin zegt wat je denkt of voelt of hoopt of weet ik veel. Nou, in dit geval is dat een beetje hetzelfde. En daarmee beginnen we vaak met of. Dat is in het Engels dan if. Ja, we zeggen nooit als. We beginnen met of. Of we beginnen met een vraagwoord. Zoals hier hoe of wat. Nou, wanneer gebruiken we geen er? Want we zagen dat we er gebruikten als je een bijzin introduceert. Of als je nog niet je voorwaarden stelt. En je gebruikt geen er in de volgende situaties. Nou, in de introductie zagen we al voorbeelden. Hoe zeg je it depends in het Nederlands? Nou, het hangt van de zinsstructuur af. Of je kan zeggen het hangt af van de zinsstructuur. Of we zeiden het ligt aan de zinsstructuur. Nou, hier zien we al dat we geen bijzin hebben gebruikt. En daarom gebruiken we geen er. Ja, dus eigenlijk gewoon heel simpel. Je gebruikt er als je wel een bijzin gebruikt. En meestal doe je dat omdat je toch een extra zin nodig hebt om jouw voorwaarden echt uit te leggen. Dus vaak heb je dan een bijzin nodig met extra woorden en met een extra werkwoord. Dus vaak gebruik je wel er. Maar soms hou je het kort en krachtig en zeg je gewoon it depends on the sentence structure. Ja, het hangt van de zinstructuur af. Het ligt aan de zinstructuur. Simpel, dan gebruik je geen er. Nou, en de condities die we net stelden, of die Kim stelde, om niet mee naar het strand te hoeven gaan eigenlijk meer, een soort excuses, die kun je ook reduceren tot één woordgroep of één zelfstandig naamwoord. Ze zei bijvoorbeeld, het hangt ervan af of ik mijn werk op tijd afkrijg. Nou, dan kun je zeggen, het hangt van mijn werkschema af, bijvoorbeeld. Of ze zei, het ligt eraan wat voor weer het wordt. Dan kun je zeggen, het ligt aan het weer. Of het hangt van het weer af. En de laatste was, het hangt ervan af hoe ik me voel. Of het ligt eraan hoe ik me voel. Dan kun je zeggen, het hangt van mijn stemming af. Het ligt aan mijn stemming. Ja? Dus als je alleen één klein woordgroepje gebruikt en niet een hele nieuwe bijzin maakt, dan gebruik je nooit er. Want je verwijst niet vooruit naar een bijzin. Simple as that! Oh, het is eigenlijk super simpel, toch? Ja, behalve dan dat als je liggen aan gebruikt zonder er, dan kan het ook betekenen dat iets een oorzaak is, echt. Of dat iemand meer echt een beslissing neemt. Je kan bijvoorbeeld zeggen, het is niet jouw schuld, het ligt aan mij. It's not your fault,
it's me. It's because of me. Ja, ik ben de oorzaak. Je zegt dan niet, het hangt van mij af. Als het aan mij ligt, zouden we het anders doen. Als het mijn beslissing zou zijn, if it were up to me, dan zouden we het anders doen. Je kan niet zeggen, als het van mij afhangt, zouden we het anders doen. Misschien zou dat nog wel een beetje kunnen. Als het van mij afhangt, zouden we het anders doen. Ja, als ik de beslissing zou nemen. Oké. Maar in het laatste voorbeeld kan het echt niet. Is het koud of ligt het aan mij? Dan kan je niet zeggen, is het koud of hangt het af van mij? Nee, dat kan je niet zeggen. Dus dat subtiele betekenisverschil, dat is misschien een beetje moeilijk in het begin om dat aan te voelen. Dus als je echt een voorwaarde wilt stellen zonder bijzin, is vaak afhangen van altijd de beste optie. Want die geeft altijd de juiste betekenis aan. Dus probeer dan afhangen van alleen te gebruiken. Dat zou ik als tip willen meegeven. Anders kan je zin misschien net een beetje een andere betekenis krijgen. Of net een beetje anders opgevat worden door mensen. Maar goed, hiermee kun je nog meer oefenen in de Dutch for Higher Intermediate Scores. Als laatste gebruik je ook geen R als je een open vraag stelt. En omdat we preposities hebben in de zin, gebruiken we vaak geen wat in de open vraag, maar waar. Bijvoorbeeld, waar hangt het van af of je mee wilt gaan naar het strand? Van wat hangt het af of je mee wilt gaan? Ja, dat wordt dus waar door de prepositie van. Ja, dat is ook zoiets in het Nederlands. Al die preposities die zorgen voor zoveel veranderingen altijd. Oh my god, ik blijf hier video's over maken. Volgens mij in mijn laatste video's heb ik het steeds over de preposities die de boosdoeners zijn. En altijd alles veranderen in de zinnen. Ja, dus dan gebruik je geen R omdat je een vraagwoord hebt. Zoals waar. Waar hangt het van af? En zonder R heeft liggen aan dus weer net een beetje die andere betekenis van een oorzaak, a cause. Dus je kan bijvoorbeeld wel zeggen, waar ligt het aan dat jij het koud hebt? What is the cause that you're cold? Nou, dit was weer een heel lange video over maar 2 werkwoorden. Maar zoals je ziet is het toch een beetje ingewikkeld. En als je dus meer wilt leren hierover en meer wilt oefenen en sowieso ook meer wilt oefenen met hoe je je mening geeft met ander soort constructies, of als je meer Nederlands op B1/B2 niveau met mij wilt leren, dan kan dat in de Dutch for Higher Intermediate Scores. Ik heb de link naar die cursus in de beschrijving gezet. En hier staat veel meer theorie, veel meer voorbeelden, oefeningen, flashcards. Van alles. Heel veel leuke dingen om dit allemaal te oefenen en veel meer Nederlands nog te leren. Ja, en dan nog een klein beetje huiswerk voor hier. Ik heb 1 vraag. En jij mag antwoord geven in de reacties met afhangen van, of liggen aan, of allebei, wat jij wilt. En mijn vraag is, wil jij nog meer Nederlands met mij leren? Nou, bedenk een voorwaarde. Bijvoorbeeld wat voor video's het zijn. Of de video's interessant zijn. Misschien iets anders. En zet daar dan liggen aan of afhangen van voor. Met of zonder R. Het ligt eraan of je een bijzin maakt of niet. Maar maak er iets moois van. Zet het in de reacties. Ik ben heel benieuwd naar jullie antwoorden en jullie voorwaarden. En verder, als je dus wel sowieso meer Nederlands met mij wilt leren en je was nog niet geabonneerd op dit kanaal, dan kan je dat nu doen. Als je deze video leuk vond, geef hem een like. En als je andere studenten kent die Nederlands leren en die moeite hebben met deze constructies, deel deze video dan. En verder wens ik jullie allemaal weer een heel mooie dag. Ik zie jullie heel snel in de volgende video. Doei!